Kunstwerkplaats definitief dicht. Amerikaanse eik wordt verwijderd. Het is vandaag 16 oktober, dit is het PLMA-journaal. De landelijke fietsverlichtingscampagne is weer gestart. Ook in de regio Noord-Limburg wordt actie gevoerd om de zichtbaarheid van fietsers te verbeteren. In Limburg is de campagne voornamelijk gericht op de fietsende middelbare scholieren. Er vinden fietscontroles plaats op scholen en tijdens de campagneperiode controleert de politie extra op de verlichting van scholieren. Eerst zal het met een waarschuwing zijn, maar vanaf eind november wordt ook het procesverbaal niet geschuwd. Zo wil Veilig Verkeer Nederland bereiken dat meer jonge fietsers hun lichten gaan aanzetten. Uit onderzoek blijkt dat 1% meer verlichtingsgebruik al circa 10 slachtoffers minder per jaar oplevert in Nederland. Al met al reden om rond deze tijd aandacht te vragen voor de fietsverlichting. De kunstwerkplaats gaat met ingang van 30 juni 2013 definitief dicht. Dit liet voorzitter Harry Kunne gisteren in een brief namens de stichting weten. De kunstwerkplaats biedt een creatieve dagbesteding aan ongeveer 100 mensen met een psychiatrische beperking. Het voortbestaan kwam eerder dit jaar in gevaar toen het Zorgkantoor en Vincent van Gogh aankondigden hun financiële steun te stoppen. De gemeente Venray wil niet bijspringen. Zij vinden dat de verantwoordelijkheid bij de zorginstellingen ligt. Ook protesten en een grote handtekeningenactie hebben niets uitgehaald. De kunstwerkplaats moet sluiten. De deelnemers hadden wel het idee dat dit eraan zat te komen, maar toch kwam het nieuws voor iedereen hard aan. We hebben alle deelnemers een brief overhandigd waar we het goed uitgelegd hebben. En ze waren toch wel wat uit het veld geslagen van wat moet er dan met ons in deze. Hè? Wat moet er met de deelnemers? Ja, daar zitten wij ook mee, daar zit ik ook dus mee. Kijk, wij horen van de gemeente Venray, deze mensen kunnen naar de algemene voorzieningen. Dat zien wij niet zo goed, want dan zouden ze daar ook al nu moeten zijn. En waar zijn ze nu dan? Hè? En dat is het probleem wel. Kijk, het is niet om ons te doen, maar voor deze mensen die op straat komen staan. Hè? Voor de meeste deelnemers voelt het nog wat onwerkelijk dat zij na juni geen vaste dagbesteding meer hebben. Ze zijn geschrokken en geraakt door het nieuws. Heel erg. En dat is niet voor mij alleen, dat is voor een hele hoop andere mensen. Ik zie dat iets van heb ik al vaker genoemd, gelijk als in mijn maaltijd per dag. Dat is voor mij heel belangrijk. Ik vind het heel jammer. Ik heb het heel erg nodig gehad. En ik wil straks ook door naar weer om te gaan werken. En ik denk dat voor veel mensen geldt, als dit er niet meer is, dat er een groot gat valt. Veel deelnemers komen vaak meerdere dagdelen naar de kunstwerkplaats. En niet alleen om creatief bezig te zijn. Voor deze mensen is het sociale contact en het vaste dagritme vooral erg belangrijk. Het geeft mij een heel stuk structuur. Doordat ik 3 keer in de week hier kom, 3 dagdelen, heb ik in ieder geval de motivatie om het huis uit te gaan, om dingen te gaan doen. En nu gaat dat binnenkort stoppen. Ja, dat is heel lastig. Voor mij is het een thuiskomen hier. En dat je blij bent dat je hier mag komen en het zet je aan het werk. En, ik ben echt van die bank afgekomen in het diepe dal en ik ben nu terug. En ik kan nu volledig weer aan de slag en dat heeft mij goed gedaan. De stichting heeft weinig hoop dat er nog iets kan veranderen in het besluit. Mede door de vele instanties die al nee hebben gezegd tegen de financiering. Het ziet er dus naar uit dat eind juni 2013 de deelnemers echt een andere dagbesteding moeten vinden. De deelnemers maken zich hier echter al veel zorgen over. Ja, zoals het er nu uitziet zal ik waarschijnlijk thuis een plekje moeten vinden om dat te gaan doen. Dus om het photoshoppen en schilderen te gaan doen. En buitenshuis zie ik geen andere optie. Ik denk dat er heel veel mensen weer op de bank achter gesloten jaloezie komen. En dat vind ik heel jammer. Aankomend weekend staat de evenementenhal Venray in het teken van de familiebeurs. Deze beurs wordt dit jaar gehouden van 19 tot en met 21 oktober. Net als vorig jaar is er een veelzijdig aanbod van onder andere mode, horeca, recreatie en gezondheid. De beurs is bedoeld voor mensen uit de hele regio en is toegankelijk voor jong en oud.
Het evenement geeft de gelegenheid om sfeer te proeven en inspiratie op te doen. Naast verschillende kraampjes is er ook entertainment voor alle leeftijden. Er worden workshops en demonstraties gegeven en ook dit jaar staan weer veel Venraise ondernemingen op de beurs. Het evenement is op vrijdag te bezoeken van 2 uur 's middags tot 9 uur 's avonds en op zaterdag en zondag is de evenementenhal van 10 uur 's ochtends tot 5 uur 's middags geopend. Aanstaande zaterdag 20 oktober wordt er door de Kachelhoutbrigade een ongewenste boomsoort uit de Venraise bossen verwijderd. Alle mensen uit Venray worden uitgenodigd om mee te helpen met het verwijderen van de Amerikaanse eik. We gaan die verwijderen omdat het blad wat er afvalt, die doet de hele bodem afschermen. Omdat er een looglaag in zit, daar kunnen dan geen mossen en geen andere dingen meer komen te staan. Dus, en in dit bos staan behoorlijk wat Amerikaanse eiken, dus die gaan we dan verwijderen. En de Amerikaanse eik is sowieso een exotische soort, want we hebben eigenlijk liever in de gemeente Venray de inlandse eik als de Amerikaanse eik. Door deze eik te verwijderen komt er ook meer ruimte voor vlinders en hagedissen. De bomen worden geveld met handzagen in het bos aan de Maasheeseweg. Mensen die deze dag meewerken gaan naar huis met een wagen vol gratis Amerikaans kachelhout. U kunt zich nog aanmelden via Mooiland Limburg. Dan nog het weer voor morgen. Het is 's ochtends bewolkt en er zijn perioden met regen. 'S Middags zijn er veel wolkenvelden, maar is het overwegend droog. De temperatuur loopt op tot 17 graden. Donderdag wordt het 20 graden. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Donderdagavond om 7 uur is de eerstvolgende nieuwe uitzending. Ik wens u nog een hele fijne avond.